Goedemiddag Galliëre en welkom bij het programma Doch het Vaart in het Dorp. Welkom in de Westereen. Mijn naam is Sietske. En mijn naam is Annie. Wij nemen je mee naar de Westereen van het nou, maar met een knipeg naar het verliezen. We hadden een prachtige weekend van je hem samensteld, maar... Wat is dat, Jere? Wat is dit hier nou al? De druktemakers. Dat gaat direct nooit een fotoboekje. Kom nou eens even mij. Wat is toe? Wat is toe? We zullen eens kameraad bevrijden hier. Oh, kom eens even mij onder de tafel. Wat zullen je meer allemaal die drukte? Die zullen eens kameraad bedrijven in bevrijden uit de gevangenis. Die roepen even een oranje boven, dat mij dit land net. Dan weer de patriotten hebben we de kappel heel links, nee, jou uit, dus die hebben we het net vol les meer van. En wat zijn al die griepers? Dat was wel weer te denken. Als hij voorkomt, dan weet je wat er gebeurt, denk ik. Hè? Ja, Blender, dat ziet er wel roeg uit. Ja, zeker ziet het er ook uit. Maar dit ben mijn maat al leren en die had de helft al uitschakelen, dus we hebben geen les meer. Wie haal je hem nou op, jongens? Wat is dat dan? Wie praat nou mooi, maar waar ben je eens? Wist toen net wat ik ben, hè? Ik ben Salomon Levy. Salomon Levy, daar heb ik nog nooit van je. Hij is toen nog nooit van Salomon Levy gehad. Nou, ik ben Jelwij Santje 50 ben geboren. Ja. Zie je een knap uit dan net? Absoluut. Dat dacht ik net. Nou, toen had ik in Santje in 96 zouden met de kapper nemen, maar nu ben ik van dit programma ben ik gewoon dus nou even reïncarneerd nemen ze dat. En ik weet net wat ik zie naar. Oké. En hoe weet leven in Santje 100? Geweldig. Net een leeuwen. Alles mocht, alles koer. Wie trouwt met vakje, treien ben. Die hier, maar wie een onderwijs, vakje er nog net bij. Die is er net meer. Dus ik heb een hele protte nazaat. Je liet je al hier op bij, maar ze zien. Eigenlijk liet je ze al hier op bij. Ja, nou zo. Dan ligt het ook wel hier op een nageboorte, maar dat is net hier van mij, denk ik. Hè? Nee, precies. Wat voor beroep in jou in Santje 100? Ik ben wat een koopmansje. Ik handel in alles wat los en veilig zit. Mocht ik wel van elkaar afvallen, maak ik net zo vol uit. Had maar goed kwaliteit weer. Ik hier wel eens een schipje. Ben ik al eens een keer hiervan veroordeeld. Maar ja, als een schip achter die oren en wat doorstaan, dan nemen ze mij en verkeerpen ze net. Ja, daar kan je niks aan doen. Hoe ging het vroeger, die handel? In de handel gaat het heel makkelijk. Als je wat handel ingaat bij de Dwarendel, hier ze zitten, dan betalen ze een kleine giet en betalen ze het meeste net. Hier de vrouw die gaan zitten, dan weer ze allemaal weer van de partij vanzelf. Ja, precies. Nou, hartstikke bedankt voor dit interview. Wij gaan nou verder naar Annie. Jonge mooie stand-up-roerkraaiers, alias Usjanticore zwemmersjongens. Wat ga je voor de jongen? We zongen dus vaarwel to Carlington. Nou, Een stukje. wij zijn benieuwd. Lid maar jaren. When I was young and in my prime, and could wander wild and free, there was always longing in my mind to follow the call of the sea. So I sing farewell to Carlingford and farewell to Greenock, and I'll take no Newport day and night until I return once more, till I return once more. On all of the stormy seven seas I have sailed before the mast, and on every voyage I ever made I swore it would be my last. So I'll sing farewell to Carlingford and farewell to Greenock, and I'll think of you both day and night until I return once more, till I return once more. Now I had a girl called Mary, and she lived in Greenock, and the forest thought that was in her mind was to keep me safe on shore. So I'll sing farewell to Carlingford and farewell to Greenock, and I'll think of you both day and night until I return once more, till I return once more.
Nou, dat is prachtig, ja. Ik ben onderwijls even bij Rink Dauma steen gaan. Welkom, Rink. Rink gaat elke dag een stukje van uw schilderen. Dus dan kom ik elke dag komen we even bij hem weer waarom. Maar we zijn natuurlijk even eens keren van wat gaat hij eens voor uw schilderen? Ik wil de moeder schilderen. Die is inmiddels 2 keer aangebrand. En nu is dit het redden. En dan proberen we deze weer op doek te krijgen. En we leren het branden we weer op. Nou, hartstikke mooi, we zijn benieuwd. Goedemiddag. Welkom bij het Westrijnder Nees. Ik ben Roger Rink. Sinds een nacht of 2 ben er in de Westrijnen omstreken mensen haar aangifte dienen, want je mist de besten. Je mist alle keer soorten één en alle keer doden. Want ja, wat zou er nou dingen ha? Er waren zelfs bij Bruggelenkamp zo'n van de oude meisken van Bruggelenkamp die zo'n even hennen en die zo'n even de eentjes fjordi. Maar dat ging niet goed, want alleen nou je fjaren in het water. Waar zou dat nou dingen ha? Sommige meisken hier, die zeiden dat ze allemaal even hier dingen ha. Die man die rent hier ergens om. En die stinkt een beetje en die had hartstikke klein aan. Maar dat komt omdat er van vroeger is. En dat is een oud handelsman. Dus, en ook even naar het filmpje. Ja, wie keert je net onderdoor? Dat was net razen, ik wist dat iets wat in de koffer aan. Ik kan niet wel omrazen, maar ik heb splinter naar je handel en weer zelf van elkaar aangeleden. Gewoon weinig. Je kop steekt mij net aan. Nee, jongen. Oppakken met het spul. Mijn baby extra kop, die zit erop. Goedemorgen, schoonheid. Ik heb wel lekker roekers gehoord, ik heb shit, ik heb boter, ik heb bank. Volk. Goedemorgen, mevrouw. Goeie. Ik ben Geertman, ik heb alle soorten lekker roekers gehoord. Ik heb koffie, thee, ik heb jenders, ik heb schrobbers. Die wacht op mij. Oké, haal we het tegen bij net? Ja, die bent een verderop. Oké, nou, letters even wegkomen. Ja. Ik heb al een mooi woordje en het moet net al in het... Kom op, zeg maar even. Wat voor woord haast? Ik heb lapen, ik heb toskenborstels, ik heb bienders, ik heb koffie, ik heb thee. Neem het maar op, lucifers. Koffie haast uit? Ja, ik heb een koffie, kost 2 botsen. Dan ben je maar een koffie, maar de man had de beurs mooi en hij zit op het hof. Oké, en wanneer komt de man weer thuis? Ja, van Jona denk ik. Oké. Nou, wie kan ik wel wat horen regelen, dat hindert je dan niet, dan... Hier. Hoe ik het dan? Nou, kom ik dat aan, moet de man net te weten, toch? Oh. Dan kom ik even met die binnen. Ja, we zijn jong, met jong hoort net als je. Ja, dank u wel even. Zal ik de koffie nog nooit betalen? Hoor. Het niet best verdiend. Het niet best. Wat? Ik hoor je wijvanken. Oh, dank u wel. Dank u. Doe juist die nooit weg. Doe dat het wat niet bij. Komt ik dat ben op in je hoor. Nou, hoortje. Volk. Goeie. Goedemiddag. Salam even. Hoi. Keertman uit de Westrijn. Ik hier van de mooie West en de vrouw hier een blik koffie van mij kocht, maar die in de pong aan mij dat je gewoon net betalen. Dan kook ik van heel ze blijven ophellen. Oh, ja, dat zou niet. Ja, van die smarige. Nou, als er maar een koffie is, net, dat is wel goed, dat is goed, goed. Maar die we 2 botsen alsjeblieft. 2 botsen. De een is een dood, de ander is een brood. Ja, joh, en verste baan. Hartstikke. Dank u wel. Goeiedag. Oortje. En ik hoef volgende week geen koffie weer. Nou leven, dat wie genoeg en dat doet ik het weer.
De douwensport is een populaire sport in de Westrein. Jongen mij zit Johannes de Vries en Loekie de Bruin. Beide zitten ze bij verschillende douwenverenigingen in het dorp. Johannes, vertel eens even wat door zijn de douwenverenigingen. Nou, we hebben hier 2 douwenverenigingen in het dorp. De Rijsduif en de Zwaluw. Ik ben dan van de Rijsduif, Loekie zit bij de Zwaluw. En ja, er zijn 2 verenigingen, de grootste verenigingen van Friesland. En ja, hoe die mijn van erom gaan, daar kennen heel prettige verenigingen die binnen in het dorp zitten een puntje aan zoeken, want dat gaat geweldig. Er is geen concurrentiestrijd? Zaterdag is wel natuurlijk dat de douwen tussenkomen, maar dan is er wel concurrentiestrijd. Maar verder gaan we heel goed met waarom. Nou, dat is hartstikke mooi. En die douwensport, hoe werkt die nou eens? Nou, het gaat eigenlijk maar om één ding. Doe maar zwaar dat zaterdag als eerste een douw tussen krijgt. En leest voor iedereen. Dat gaat het eigenlijk om. En wat valt er eigenlijk mooi te winnen? Ja, we vroegen net om hele grote prijzen, maar als je een hele goede douw had, dan is er heel wat voor te krijgen. Dat hebben we lezen op Drachter Compagnie, wat daar voor prijzen deelteld worden voor de douwen. Maar dat is net uw eerste opzet. En wat voor prijzen ben dat? De duurste weer over de ton, over de 100.000 euro in een douw. Dus, en die man die bracht een totale verkoop van 1,9 miljoen. Ja, dat ben prijzen. Dat ben prijzen, daar dromen we wel van, maar zoals ik zei, dat is net de eerste opzet. De sport is de eerste opzet. Ja, dat is het belangrijkste, toch? Ja. En een goede douw, hoe herken ik die nou eens? Ja, daar kan ik een heel lang verhaal over vertellen. En zei hij maar de suitje en hij maar de suitje. Als zaterdag op een klepsje die het eerste zit, dat is de goede douw. Nou. Die is op dat moment beter dan de wij doen niet. Je hebt douw mijn naam, zeg ik wel. Ben dat nou de beste douwen? Nou, dit ben de beste net, want joh, dit is een drukte van belang en we moeten net in de stress meten, want zaterdag moeten ze er weer voor natuurlijk. Ja, nou, wij willen eigenlijk wel een beetje wedstrijd om je morgen gaan. Van waar nou eigenlijk de beste douw gaat, welke douw het als eerste thuis is. Wie zullen ze even losletten? Zullen ze even losletten? Je bel je al even, hè, waar het als eerste thuis is. Oeh, ga je. Dit gaat net goed. Oeh, de wedstrijd is alles. Sorry man, sorry. Ja jongens, dat ging net helemaal goed met die douwen. Ik zit hier bij het Zeert en het Zeert is krek, we hebben omgaan van vakantie. Hast toen een beetje een goede vlucht aan het Zeert? Beter dan deze doen. Ja, dat mag ik wel hoopje. Hij het Zeert nemen die wel de rinnende zanger. Hoe ken dat? De jongen en de barman, broer, zei ze. Oh, dat bedoel ik inderdaad. De jongen en de barman, ik weet even niet naar waar. Nou, ik heb vroeger hier in de buurt een café gehad, dan stiek ik altijd de jongen. Onder Taapje, wij, en ik ken nog een café op Texel. En dat doe ik hetzelfde. En dus nu ik in Texel ben ik de zingende barman. De zingende barman. Ik zult net wegvergeten. Hoe gaan we dat dan? Ja, maar ja, de gooist er een bandje in. En de jongens eerst lekker mij met de muziek en de meesten wat entertainen, zeg maar. En dan biertje in tapen, tegelijk. De meesten vinden het geweldig. Ja, dat lijkt mij wel hartstikke leuk. Hoe ken het als je zo muzikaal bent? Het zit in het Siert, zeggen ze. Hè? Dat is mijn heid die we vroeger zangen. Mijn broertje die is hier lekker, die is ex-zanger. En we horen de traditie een beetje heeg. Ja, best. Het zit wat in de familie. Ja. Speel is een instrument? Triangel. Maar dat is de eerste. Triangel, nou dat is wel heel apart. Dus als je jong bent, dan haast er geen triangel bij? Nee, meestal net. Alleen in de microfoon. Nou, hartstikke mooi. Bedankt voor het interview. Wat voor versje was dadelijk van je jongen? Nou, ik hier vragen, wat zeg ik doen? Hier van oren of hier van mezelf. Dus deze hier van de kerstbed en hier van jezelf. En ook in een rustig versje van hij was goed voor zijn moeder en goed voor zijn vader. Oké, hartstikke mooi. Heel veel succes. Dankjewel. Mag ik rustig een beetje meedoen, hè? Hij was 15 jaar jong toen hij een kerkkoortje zong, maar hij was al de schrik van de buurt. Hij stak met 2 kaarsen de kerk in brand, toen is hij van het koortje gestuurd. Uit de wraak klom hij hoog in de toren van de kerk en hij gooide het kruis naar beneden. En zaterdagsmiddags dan ging hij uit winkelen, dan gapte hij alles mee.
zijn moeder en goed voor zijn vader. Dat zei hij altijd in de kroeg. Hij was goed voor zijn moeder en goed voor zijn vader. Dat vond hij al meer dan genoeg. Zo ging de jeugd van zijn leven voorbij, je moest beven en bang zijn als je naar hem keek. In zomerse dagen, je hoefde niet te vragen wie het deed, 1 bosbrand in de week. Als hij dronk werd hij eerst wat zwaarmoedig, maar daarna dan sloeg hij het café kort en klein. Toch had hij een hondje, dat is nu gestorven, dat doet hem nog steeds heel veel pijn. En daar komt hij. Hij was goed voor zijn moeder en goed voor zijn vader, dat zei hij altijd in de kroeg. Maar hij was goed voor zijn moeder en goed voor zijn vader, dat vond hij al meer dan genoeg. Hij had een auto gestolen, daarmee reed hij heel hard door de straat en opeens was het te laat. Ze lag op de grond, een klein meisje gewond. Ze lag daar zo stil op de straat. Zijn brani verdween en hij voelde voor het eerst grote spijt van wat hij had gedaan. Hij zag nu pas goed wat hij deed al die jaren. Zijn leven werd anders voortaan. Maar hij was goed voor zijn moeder en goed voor zijn vader, dat zei hij altijd in de kroeg. Hij was goed voor zijn moeder en goed voor zijn vader, dat vond hij al meer dan genoeg. Wie keertje? Hij was goed voor zijn moeder en goed voor zijn vader, dat zei hij altijd in de kroeg. Maar hij was goed voor zijn moeder en goed voor zijn vader, dat was voor hem meer dan genoeg. Dankjewel. Jonke mooi, is u sterker gezellig ongescout. Welkom teken. Ja, dank je. En dan dacht ik laatst, ben je nou een echte wedstrijder? Nee, ik ben net een echte wedstrijder, net geboren. De bolle vlakje noen, Zwijgerveen hier, toen heet nog Kalmsweg. Ja. Nou, dat hier nog net verwachten net. Wie karrel hier wel een brood om? Dat, ja. En je zou nog even door de wedstrijd vertellen, begrijp ik? Nou, even een paar dingetjes, even een beetje jongen. Ik ga even lekker om je heen schoenen, dat zijn prachtige dingen om te vertellen. Wij zijn heel dus, benieuwd. Leg eens maar wat leuks jaren. Nou, wel, nou, doe even. Zo. Ja, je staat eigenlijk een beetje versteld van hoe mooi het nou eigenlijk is. Want er is een Griekse product verhoren, de tijd, je ging uiteraard, we zijn 2012. Maar als je dan sjoggt wat de wedstrijd eigenlijk nog even in de vingers had, dat is geweldig. Het is al die mensen die kleerst en het draait als een trein. En alles draait eigenlijk als een trein. Als je dan naar achterom sjoggt, ja, we gaan een mooie presentatrices, ze wist het kort van. Plaatsjes, hè. Ja, maar dat we de veiling hebben gehad. Vroeger gingen we veiling, je meent voortverkocht. Ja, dat is voor het bingo, ja. En dat zijn eigenlijk wel dingen die we eigenlijk wel missen, want dat is mooi. Dat hier, we hier vroeger een beetje, ja, verkering, weet ik net, je twitter je nou. Hè? Ik weet net precies wat die inhoudt, maar dat is afstandsbediening. Hè? En wie wint er ook strijd, dat is handelijker. Maar dat is echt al je verhoren. En dan denk ik, ja, vroeger gingen we Tony do en dan gaan we een hele tijd eigenlijk niks aan, want er waren al je wat minder, die lieten al je de kont hingen. En dan hebben we kostbare mensen die de zaak oppakken en zeiden, ja, we matten er weer voor en dan ben de dwarsfeest niet rennen we als een speer. De mensen toch al even mij. En dan denk ik, ja, wat kostbaar. Nou, dit het is al hierin gebeuren, al je stenen kleer, je kunt ervan genieten. En dat is de wedstrijd. Dat ik wel even op het beeld mij. En dat is nou echt dus, dat is positief. We gaan hier, ja, ik ga even in een shitten zien, dat is een aardigheid. Dat we leven, hè. Ik heer, die wordt vinger hier omheen, dat ook net. Maar ja, Levi, ik ga me hier even staan, Johan, hij schaart even op een per 1, maar had ik een gewestje, dat vertellen ze dan net. Maar, dus die trekt bij een ploegje, er komt direct 2-1 door verleden. Ik krijg dus kontjes allemaal Levi, ik moet die jongen even lopen. Dan zei hey, die kent die jongen. Of zei dan 6-7 naar beneden lopen. Dat hij shit om het leven, nou ja, hij zei, ik kan niet een kogel, als ik nog starig zit, hak ze allebei. Maar de een vlag hem terug, hij zei, potvergemen, dat is geschiedenis, wat even alleen het 2-1. Dat ben je Levi, hè. Ja, een heel. Ik ga geen tijd meer, heel kostbaar, dat is al je de tijd.
Maar ik zou zeggen, ja, ik neem me nog even omloeken. En dan is Sa, ik zou zeggen, wie maakt de morgen maar weer eens even in de wedstrijdje. Hartstikke bedankt voor deze mooie vaststelling. Ja, die en tot morgen. Wie binnen je, maar jij komt het einde kan van onze uitzending. We willen het nou eens even weer omzien. Zorg dan voor Jonne, jij wat zien op TV Friesland. Ik zou zeggen, ontmoen. Ontmoen. Manamana. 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 Bravo, bravo, bravo. Nou, dames en heren, de kop is er ook. Ja, de kop is er ook. En op het einde van de weekend gaat er nog een kop, hoor. Ja, zeker. Letterlijk. Maar, vrouwje, wat zien we er mooi uit? Ja, wat hè? Zal ik je wat zien in je jongen? En Annie is goed ook nog jeetje. Wat hè? Annie is goed jeetje. Is Annie goed jeetje? Jazeker. Is er al voor haar song? Er is nog net voor haar song. Zullen we dat dan maar eens al doen? Dat doen we maar eens al. Ja! Er is er een jarig, hoera, hoera, dat kun je wel zien, dat is zij. We vinden het allen zo prettig, ja, ja, en daarom zingen we blij. Wij leven lang, hoera, hoera, wij leven lang, hoera. Wij leven lang, hoera, hoera, hyper de piep, hoera, hyper de piep, hoera. Oké, zal allemaal even zien nog een keer, man.